Van voetbal en mountainbiken maar uiteindelijk bij hutfietsen uitkomen. Deze keus had voor Bas Luca de Vries uit Kolm goed uitpakt, want hij is uitgekozen voor het Nederlands kampioenschap. Ja, dat was een beetje verbaasd, want vorige week kreeg ik dat te horen van de ploegleiding. We hebben jou gekozen voor het NK, want iedere ploeg kreeg 1 kaart voor een deelname aan het NK. En ze hebben mij gekozen omdat ik vanuit het mountainbiken veel kracht kan leveren. En het parcours is dusdanig zwaar, waardoor je als mountainbiker beter uit de benen komt dan een duursporter, zullen we het zo zeggen. Het hutfietstalent is Quatlin Onsletten bij de nieuwe hutfietsploeg Wielercombinatie Friesland. In deze ploeg worden de beste wielrenners selecteerd. Voor hem kwam het dus ook als een grote verrassing dat hij meedoen mocht aan het NK. Het wordt al in net een makje. Dat is een rondje van 7,3 kilometer, waarvan wij 2 keer per ronde de Vanberg om moeten fietsen. Er zit een strook van 160 meter kasseien in omhoog, van 14%. Dus behoorlijk pittig. En wat ik tot nu toe heb begrepen zijn dat er 125 deelnemers aan de start staan. De beste 125 van Nederland. En dus dat maakt het alleen nog maar zwaarder naast het rondje. Omdat dit zijn eerste grote wedstrijd is, twijfelt Bas Luca nog aan een podiumplak. Maar hij gaat er in elk geval voor de volle 100% voor. Ik heb nu 3 trainingskoersen gehad dat ik met de koers steeds sterker word. Komende zondag hebben we dan de laatste koers voor het NK. En daarmee hoop ik nog de benen wat sterker te maken. En dan probeer ik de wedstrijd uit te rijden. Want vorig jaar zijn er maar 40 van 180 gefinished. Dus dat zou al een hele prestatie zijn, zou ik het zo zeggen.